We zijn vandaag op de Hello Festival Camping. Zoals je achter mij ziet komen de mensen één voor één hier aan en die krijgen een plekje op het tentenveld of bij de camper caravan camping. We verwachten ongeveer tegen de 1000 man aan die hier vandaag hun festivalervaring beginnen op de vrijdag. Zoals je achter mij ziet is een bandje al begonnen. Zij spelen door tot 6:00 en dan vanaf 7 is er een campingfeest op het terrein. Dus de mensen die een dagje eerder komen, die hebben ook al een dagje eerder feest. We hebben een grote groep met veel bekenden, veel mensen die hier al jaren komen en op de camping staan. En die deze eerste dag echt voor ontmoeten en de start van hun feestje. Hoe is de sfeer hier vandaag? Ja, de sfeer is goed. We hebben de mensen een beetje kunnen verrassen met de supermarkt, de C100 achter ons. Dus mensen zijn toch wel een beetje weer van, oh wauw, er staat iets nieuws. Een beetje verkennend, maar er zijn ook weer veel bekende gezichten. Dus ja, de sfeer is goed. Die handen! Oh. Hoe gaan de voorbereidingen op vanavond? Op vanavond wel goed. We hebben een vaste barcrew, die staat er elk jaar. Dat is een club aan vrijwilligers, familie, vrienden van het festival. Dus die helpen ons vanavond allemaal gezellig mee. We hebben de Woodpeckers, die staan ook, vorig jaar stonden die voor het eerst volgens mij op het podium. En dit jaar staan ze er ook weer. Dus het belooft een mooi feestje te worden. Maar het scheelt, alles staat er al, dus zoveel voorbereiding heb je niet. En wat is zo bijzonder aan deze camping hier? Nou, wat zo bijzonder is aan deze camping is dat die best wel... Ik vind hem best luxe ten opzichte van de gemiddelde festivalcamping. Mensen hebben eigen stroom, er staat goed sanitair. En vanaf dit jaar zijn we ook vooral bezig met veel meer beleving. Dingen als een supermarkt, een klein pleintje, een beentje. Om toch even iets meer reuring te geven en mensen ook af en toe uit de tent te trekken. Of uit de tent te lokken bijna. Dus het zijn wel wat nieuwe dingen hier. Waar kijk je het meest naar uit dit weekend? Dit weekend? Nou, sowieso showdag. Dat is natuurlijk de allerleukste dag. Maar ik vind deze was voor mij wel, vind ik altijd een fantastische dag. Omdat je begint een dag eerder dan de rest. Ze wordt nog volop opgebouwd, maar wij zijn al flink aan start. En af en toe kom ik daar nog langs bij de productie. Dus hartstikke gezellig, gemoedelijke sfeer. En hier zijn we al volop bezig met alles regelen.